Het Tolhuispark in Dokkum stond dit weekend in het teken van het Groot Nationaal Concours Hippiek 2017. Andere jaren waren er ook springconcoursen, maar dit jaar niet. Dressuur, tuigen, ponykeuring, de strijd om 2 gouden zweepen, de zilveren waar, de koetsenparade natuurlijk, het kampioenschap en het Stroodorp stonden weer op het programma. In het Stroodorp is van alles te koop wat met paarden te maken heeft. Het hele jaar zijn we ermee bezig. We vergaderen elke maand. Maar de laatste weken zijn we natuurlijk best wel heel intensief bezig geweest. Mensen mogen hier gratis naartoe en dat kan natuurlijk alleen maar door onze sponsoren. We hebben een hele trouwe groep sponsoren die ons ieder jaar weer ondersteunt. We zijn hier denk ik met een 30 tot 40 vrijwilligers vandaag aanwezig. En met een 20 vrijwilligers hebben we de afgelopen weken elke avond alles opgebouwd. En vanavond, als u om 7 uur hier weer terugkomt op het terrein, is het hele terrein weer leeg. En dan lijkt het net alsof er helemaal geen concours plaatsgevonden heeft. Dat gaat heel snel. Nou, vanochtend hebben we natuurlijk jammer genoeg regen gehad en dan zijn de tribunes leeg. Maar nu de zon langzaam erheen pikt, dan stroomt het vol op het Tolhuispark. En dat is wel heel mooi om te zien natuurlijk. Dit jaar hebben wij gekozen voor qua tijdsplanning om het springconcours over te slaan. En we kijken hoe de reacties daarop zijn. En heel misschien gaan we het volgend jaar toch wel weer organiseren, maar dat gaan we evalueren. Heel bijzonder was de show van Friese dravers. Eerst met 2 tegelijk, daarna met 3 tegelijk en daarna met 7 combinaties in de race. Nog nooit vertoond in Dokkum. 7 Friezen om het snelst met de sulky. Moederzaar. Daarnaast was ook het kampioenschap klavertje 3 tuigpaarden bijzonder. In dit geval is het een van de wedstrijden die meetellen om het kampioenschap van Nederland van de Koninklijke Nederlandse Hippische Sportbond. Bij de ponykeuring was er ook nog een bijzondere prijs. De Oets van der Ploeg aanmoedigingsprijs. En die ging deze keer naar de 5-jarige Tineke Bauma uit Oldenboren. Verrassend dichtbij. RTV